Roger Glover, love is all. Nou, dat is niet helemaal waar. Vanaf januari is de mol all. Want, ja. Oh man, ik snap het programma nog steeds niet. Maar ik kijk er ook nooit naar, moet ik heel eerlijk zeggen. Ja, nee, dan is het ook ingewikkeld. Er zijn echt mensen die competities aangaan. Hele schema's worden er gemaakt. Ja, hier op de gang ook. Precies, ja. Weddenschappen afgelegd. Molloten noemen we dat. Molloten, ja. Wie is de mol? Het programma waarin mijn donderdagman Frits Hoefnagel ook ooit zat. En laten we heel even, Frits, gaan luisteren, want het liep bij jou niet zo goed af. Frits moest een beetje huilen en nou, dat snapte ik goed, want hij zat vol in het spel. En hij genoot ervan met volle teugen van, kreeg ik de indruk. En hij was heel erg betrokken bij iedereen en bij het spel. En ik denk echt dat hij het heel jammer vond dat hij niet nog een paar afleveringen meer mee kon maken. En waar zat dat in, Frits? Je hebt zelfs gehuild. Ja, het was aflevering 6. Ja, maar huilde je omdat je vanwege het competitiegevoel of vanwege het geld? Want er staat een geldbedrag op het spel, toch? Nee, helemaal niet. Want ik had helemaal niet de indruk dat ik zou winnen. En dat was ook helemaal niet de reden om eraan mee te doen. Maar als je daar in zit, en ja, ik ben zelf ook zo molloot. Ik was al hartstikke fan van dat programma. En in hele korte tijd leer je mensen kennen die je daarvoor nog helemaal nooit hebt ontmoet, of nauwelijks. En je bouwt toch een band op, ondanks het feit dat onderdeel van het spel is. Het is competitie. Dat je elkaar niet helemaal kan vertrouwen. Maar het is zo gaaf om er dan aan mee te mogen doen. Maar je weet ook, ja, dat is maar één keer. Luister, dus we hebben nog één klein fragmentje van Frits en Art. En dan moet je daarna toch nog even globaal uitleggen hoe het spel nou werkt. Ja. Frits. Art, het emotioneert je. Ja. Jammer. Het is ongelooflijk hoe close je wordt. In 2 weken. Ik ben niet scherp geweest, man. Ik ben van de opdracht ook niet scherp geweest. Afscheid genomen van de politiek. Ja. Afscheid nemen van de mol. Van de mol, ja. Hoe gelijk het is. Nou ja, de politiek kan je nog terug. En dit is wel, dit is nu definitief. Ah, je wordt er bijna weer emotioneel van, Frits. Is dat, hè? Oh. Maar wat een citaat. De politiek, daar kan je weer terug in, maar hier niet. Ja, nee, dan is het afgelopen, hè? Nou, Frits, zo ken ik je helemaal niet. Hij heeft het je zo aangegrepen. Ja, maar het was fantastisch. Het is zo'n leuk spel. Wat is het? Leg uit, hoe werkt het spel? Nou ja, het rare van het spel is, er zijn 10 mensen, die moeten allemaal opdrachten vervullen. En 1 van die 10 die probeert de hele tijd om te voorkomen dat dat lukt. Dat is de mol. En dat is de mol. Je moet erachter zien te komen wie de mol is. En aan het eind van elke aflevering moet je een test doen. En degene die die test het slechtst maakt, die moet eruit. Okay. En het is heel wonderlijk hoe dat gaat. Want mensen proberen ook om de verdenking op zich te krijgen van wie is de mol. Want als ik denk dat jij de mol bent, maar jij bent het niet, dan maak ik mijn test heel slecht. Oh, okay. En dan heb jij weer grotere kans om door te dan gaan. Krijg ik meer punten of zo. Ja, ik heb het wel eens genoemd. Het is een enorme mindfuck. En het grote, de grote leus die hoort bij wie is de mol, niets is wat het lijkt. Dus bij alles denk je van, wacht even, dit is een dubbele bodem. Maar zodra je die dubbele bodem hebt, denk je dan weer van, ja, maar wacht even, dat kan ook een dubbele bodem zijn. Het kan een driedubbele bodem zijn. Dus Daar word je ook neurotisch en psychopathisch van. Ja, sommige mensen worden ook helemaal knetter. Want de reden dat we het hier over hebben, er is iets nieuws. Het boekje dat De Mol heet. Het notitieboekje wat de kandidaten dus blijkbaar ook hebben. Een boekje waar ze aantekeningen in maken en dingen opschrijven. Ja, een van de belangrijke assets die je hebt als deelnemer aan De Mol, is dat je een boekje hebt waarin je al je dingen opschrijft. Want je moet dus bij zo'n test moet je bijvoorbeeld weten, waar zat de mol in de bus op weg naar opdracht X. Dus iedereen zit de hele tijd aantekeningen te maken. En ja, die aantekeningen die heb je natuurlijk nodig voordat je zo'n test moet maken. Oh. En eigenlijk is het, want we gaan nu naar seizoen 14 toe. Ja. Eigenlijk is het een wonder dat iemand dat niet eerder heeft bedacht. Want al die mensen die thuis zitten mee te doen, die hebben nu ook een boekje. We hebben nu ook zo'n boekje. Leuk. Nou goed, het boekje ligt dus nu in de boekhandel. Wie is de mol begint weer in januari. En Frits, nou, ik jou op zien huilen ga kijken. Nou ben ik wel benieuwd wat er zo spannend aan is. Wie is de mol dit jaar met onder andere, of volgend jaar eigenlijk dus, met Suzanne Visser, Tigo Gernand, Owen Schumacher, Daphne Bunskoek, Jennifer Hofman, Aafbrand Korstjes, Freek Bartels, hem nog meer. You win, it's your show now, so what's it gonna be?